Hier bellen. Nou, doen we dat even. Voel druk, ja. Ja. Goeiedag. Weet je? Hoi. Goeiedag. Nou, wat leuk. Welkom. Ja, nou, nieuwsgierig. Ja, kom binnen. Ik ben wel niet. Ik had er iedere keer zien bouwen begonnen. Ik zei gewoon net het droog op jacht. Ja, inderdaad. Gaan we zien hoor. Uw geheim beetje, nou ja, niet zo lekker. Ja, Gaan we zien hoor. Mooi. Nou, Goed zo. we hebben heel nieuwsgierig. Radio B. Een van de kenmerkende bedrijven van onze regio is Weidenaar, de wassenmakkerij. Waar staan we hier? We staan in een zogenaamde klimaatkost. Ja, wij maken inderdaad droge wast en sommige droge wasten die we eerst rikken. Maar uiteindelijk komen alle droge wasten hier en dan wordt het droegen. Hier simuleren wij eigenlijk een goed klimaat, zodat droge was droeg kan. Dit was naar de oorsprong van Weidenaar gaan. Hoe ben je begonnen? Wij zijn begonnen in 1927 in Nijenwier. Daar ben ik begonnen eigenlijk als winkel, mijn pa en Beppe. En daarna heb mijn heid met het toegenaam te geren, maar mijn heid zijn twee broers. En inmiddels heeft mijn broer het toegenaam. En wij zitten nu al 14 hier in Dokkum. En daar ben wij heel wies, maar hele fijne mooiwerkers hebben hier. Dat is een van de belangrijkste redenen dat wij blij zijn om hier in Dokkum te zitten. Ja, en we zien hier natuurlijk de wasten achter ons, maar wat maakt je hem al hier? Een heel soort. Friese droegwas is wel eens alle grootste product, moet ik zeggen. Veel spek, ek. Drentse droegwas, Twentse droegwas, Grenzer. Wij leveren eigenlijk best wel in een groot deel van Nederland, ook wel in het zuiden, aan supermarktketens. Ik zit er maar net al in nemen, maar aan een heel soort ketens. Zodat wij, wat we vroeger dienen, brachten wij droegwas bij de huizen thuis en nu doet de supermarkt dat eigenlijk voor ons. Broek je hem nou voor die droege was nog altijd hetzelfde recept als doe? Ja, wij broeken nog pakers in recept, nemen we dat aan. Wij rikje nog maar echte viewer, dus turf en eikenhout verbanen wij. En dat komt in de rikkosten, zodat u ze droeg was rikken wordt. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, wij gaan wel maar onze tijd mee, dus er zit inmiddels wel iets minder zout in onze producten dan dat vroeger wie. Want misschien interessant, droegwas is ooit maken omdat mensen toen nog geen koelkast hadden. En dan konden ze die producten bewaren steeds, maar dus koest vlees goed bewaren. Dus ziet er heel veel zout bij. Ja, hoe heeg binnen je hem kwaliteitseerskens? Heel heeg. Als wij vlees binnen krijgen we het eerst checkt op van oké, vinden wij dit goed genoeg? En dan pas maken wij de producten van. Wij hebben Willem Veenstra, die is meester worstmaker geworden vorig jaar. En dat betekent de allerbeste wasmaker van Nederland. Wij stellen in alle hoedanigheid hoge kwaliteit aan ons vlees, aan onze mensen en om een hygiëne. Je stelt heel hoge kwaliteiten, je winnen prijzen. Wat ben je ambities nog? Dat is altijd een hele goede vraag. Wij willen net in één keer heel groot worden. Wij willen gewoon dat het nou ook de oren die gaan langzaam groeien. Het zou mooi zijn dat Nederland aansluit Weidenaar. Dat ken ik. Ik weet wat het is en dat komt u Dokkum. Ja. Nou, het is Friesland zei dat nou, maar Nederland zei het binnen een periode. Nou, dat is onze droom. Ja, klopt. Dan de centrale as, die komt er aan. Wat merk je hem daarvan? Nou, ik kan je wel vertellen, dat is een van de redenen waarom wij je bleef kennen. Wij hebben soms het nog auto's rijden op het dik, elke dag. En er zijn ongeveer 4 van die auto's die het gebruik maken van de centrale as aan. En dat scheelt dus 10 minuten per dag hinnen. En we hebben waarom, dan kan het zien. Dus dat betekent 20 minuten per dag, keer 4 auto's, keer 364 dagen. Dus ik denk als we uitrekening is hoe belangrijk dat voor u is. En dan 1 oktober het evenement vooruit met de handel, de handelsroute. Ja. Dan ben je hem direct bij, liek het mij. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Wij gaan met onze droge was staan. We hebben een nieuw product, fijnproevetjes. Die laten we zien. Dat is een droge was zonder veldje. En we laten lekker dingen proeven. Dus het wordt een hele leuke dag. Als het maar mooi waar is.